Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier. Klasjeneren, een groot gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag entertainer Erik Jaspers uit Maastricht. Misschien bij Toes beter bekend als Fred Joret of Dieter Koblenz. Jaspers studeerde aan de Academie voor Toegepaste Kunsten en vond als grafisch vormgever werk bij diverse reclamebureaus, maar koos uiteindelijk voor het artiestenleven. Het alter ego van diverse typetjes is nou eigen baas. Ik ben heel erg onrustig. Ja. Ik ben een hele slechte slaper. Ik moet met weinig orenslaap doen. En als iedereen zegt, ik ga rechtsaf, ga ik linksaf. Doe het Bayern-style. Ik persoonlijk vind dat er best goed met me te werken is. Maar er moest wel expect the unexpected. Bij ons wordt gewoon altijd naar kunst gekeken en altijd naar muziek. Mijn paden waren een jazzliefhebber, daar worden de hele dag door worden jazz. En kijk, tentoonstellingen, vernissages, wordt er overal met naartoe gesleept, overal. En dan ga je kijken naar dingen en op het moment dat je een type moest neerzetten, dan ga je zich ook verdiepen in van god, wie gedragen die lui zich? En ik ging met regelmaat gewoon in mijn eentje, ik ga drinken in Amsterdam en ik zet me daar neer en ik kijk naar de lui. Normaal schud ik het zo uit mijn mouw, maar dat ging even niet van een laaie dakkie. Dat is ontstaan ooit een keer vanuit de vraag van god, op dat moment stonden de Johnny's op nummer 1 met Dansje de hele nacht met mij. Toen zag ik van ja, maar als ik dat zo zie, dat is 2 vingers in de neus werk. Dus dat het heel leuk bedacht is en leuk uitgevoerd. Maar eigenlijk is het niet te lastig. Je pakt Nederlandse smaallap en dan maakt er een leuk verhaal mee. En dan zorgt dat dat cachet krijgt en de verkoop staat. Was ik maar bij moeder thuis gebleven. En dan had mijn hart nou niet zo'n pijn gedaan. Wie kent ze zorgen dat ze dus aan de bak blijft? Want dat is hun werk. Ik heb zoveel platen, ik heb duizenden LP's. Bovenaan ook een hele reeks met alle 13 niks, slager LP's. En toen dacht ik van, het zou toch wel leuk zijn als er zo'n karakter, een Fred Joret type, maar dan van een ander land. Das Schönste in dem Leben ist die Freiheit, denn dann sagen wir Hurra! Schön ist es auf der Welt zu sein, wenn die Sonne scheint. Het is een heel geloofwaardig persoon die net over de top gekleed is. Een beetje een Liberace-achtige entertainer. Die je Duits repertoire brengt, maar met name even het spel de prikjes uitdeelt links en rechts en daardoor de humor in het verhaal. Zonder de Duitse slagerzanger belachelijk te maken. Sie lässt mich noch warten. Guten Tag, hier ist der Nachricht. Tja, meine Damen und Herren, ab und zu braucht man auch mal eine kleine Pause. Und lächeln nur von ferne, ich wüsste nur so gerne. Best veel eisend? Ja. Leg goed. Ja, ik heb de lat gewoon veel te hoog liggen. Ik ben wel hard, maar die dames die ik bij me heb, die heb ik eigenlijk al mijn ganse leven bij me gehad. Zolang het tot het product bestaat, zingen ze. En er zijn er bijgegaan, die zijn weggegaan, die zijn naar de hand teruggekomen. Ik vind het ook leuk, ik ben wel van de binding. Ik hecht me ook wel aan lui. En daar doe ik heel veel voor. Voor mij, wat ik heel belangrijk vond, is dat de lui erin moesten geloven. Tegenwoordig zie je heel veel slagerzangers, acts. Daar kunnen ze niet in geloven, want dat is niet reëel. Aber außerdem, das Lied für euch bestellt, reicht uns die Hände und stimmt uns fröhlich ein. Holla-di-ja-oh, holla-di-ja-oh, holla-di-ja-oh. Mijn idee
kunt ter plaatse op te proppen. En ik ben iemand dat kan ontzettend goed anticiperen op de situatie. En alle anderen moeten maar wachten. Nu gaan we dat doen, oké. Dus Baywatch ook gegaan? Ja, dat is gewoon met een flauwe grap. Ik vond het prachtig. We hebben nog daar heel rood gelopen om met een of andere witte zwembroek te vinden. En dan maakte me niet uit wat die kostte, maar ik moest die broek hebben. I won't let you out of my sight. Niks zo bekend als The Sound of Music. Dus ik denk dat we nu de ganse videoclip maken in de stijl van The Sound of Music. Ich spür den Frühling. Lass die Strahle der Sonne im Herz rein. Na, dann kann man doch nur noch froh sein. Ging bij mij zelfs zo ver, zo wijd, dat ik wou kijken van, ik wil op exact dezelfde locaties gefilmd hebben, hoe The Sound of Music is opgenomen. En alle locaties op het vijvertje in het begin, zijn gewoon 100% de plek hoe de ganse stal gestaan heeft. En ik vond dat gewoon leuk. Dus het bleef niet bij het zingen van een liedje en het brengen van een individu. Maar het was het maken van het hele product. Ik heb een grote loods van 450 vierkante meter. Met een dansvloer in, met een studio in, met een naaiatelier in. Ik bouw decors, ik kan het zo gek niet bedenken. Letzte Weihnachten gab ich dir mein Herz. Am nächsten Tag zerbrachst du es mit Schmerz. Dieses Jahr kennst du mich nicht mehr. Ich schenke es eine andere. Ja, het gaat vervelend, laten we dat maar zeggen. Het gaat waarvan ik denk dat de lui zichzelf interessanter vinden als dat geen moesten voorkomen. Ze zich de brug aftrekken. Dat. Ja, dan is ze die act kwijt. Nee, dan zien ze dus al de act kwijt. Wie meer dat de artiest in diskrediet gebracht wordt, hoe interessanter het is voor media, aan de zoals ze niet genoemd hebben, maar ook voor lui in de zaal. Dus het is niet belangrijk wat is de kunde van de persoon op het podium, maar wat kunnen we doen om het te verzieken. We kunnen er daar voor goed glas op leggen dat uiteindelijk interessant is. Ja, dat kunnen we wel naar elke theatervoorstelling. Dan kun je daar goed de stekker uittrekken. When I was a little bitty boy, sitting on my papa's knee. Ik hou van live muziek en ik ga er zijn heel veel leuke rock'n'roll evenementen. En ik denk van wat zouden we vanzelf nemen? Give it a shot. En toen zijn we de Fast and the Furious begonnen. Nou ja, er is ook een videoclip van inmiddels. En dus is er ook wat Erik in zijn mars heet. Ik ken dan ook wel een beetje mijn eigen kwijt ook. En ik kom weer eens op een andere plek. En op een gegeven moment moest de verandering van spijs doet eten. She drives you crazy with the way she walks. She drives you crazy with the way she talks. And you think you're gonna lose your mind. Iedereen vindt zichzelf belangrijk. Er zijn 1000 lui bij elkaar. En ze doen alle 1000 gedaan. Of ze maken groepjes. Maar dat is heel typerend. Daarom is het Duitse eigenlijk leuk. Want dan zetten ze 1000 lui bij elkaar en ze doen alle 1000 hetzelfde. Nederland niet. Dat deed iedereen met zichzelf wel. Dus als het gaat lukken in Nederland, ben ik van mening, dan hebben ze het redelijk gedaan. Fiesta, Fiesta Mexicana, dann wird wieder alles so schön. Ja, wir wissen, darum bin ich bald wieder da. Hossa, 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 hey! Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier.